Welkom in de biechtstoel. Ja. Bent u er klaar voor? Ja hoor. Ja. Kan u mij eens omschrijven wat u gezien hebt vanavond? Het verhaal van een moeder over haar zoon. De weg die zij samen met hem bewandeld heeft. Ja, van leven naar sterven. Hè. Het is vrij beklevend voor mij. Mm-hmm. Ik herken er dingen in. Gewoon het feit dat je er alles aan doet. Je wenst niet anders dan geluk voor je kind. Mm-hmm. Denk jij dat ze in jouw ogen schuld treft om wat er gebeurd is, de daad van haar zoon, of niet? Goh, ik vind dat nog altijd de verantwoordelijkheid van de zoon zelf. Hé. Ja. Inderdaad, alles heeft te maken met genen en opvoeding, maar veel heeft toch te maken met de omgeving van de jongeren en de keuzes dat hij aanmaakt. Hé. Ja. Wat vond je de strafste scène of het strafste stuk uit de voorstelling? Ja, het moment waarop dat ze beschreef hoe dat haar zoon eruit zag als ze hem moest gaan identificeren. En wat vond je van Vivian als actrice? Ze is vrij geloofwaardig als je zou zeggen van het is echt haar zoon geweest. Ja. Op het einde had ze me volledig mee. En ja, ja. Ik was niet meer aan het denken dat er een actrice stond, maar ik zag de moeder staan. Ja. Gewoon, ze staat er. Ze staat er. In de zaal is maar stil als iemand een zaal... anderhalf uur stil krijgt, ja. Dan merkte ik dat ik echt mijn handen om mijn buik gevouwen had tijdens het kijken. Dus ja. Dat het mij bijna fysiek allee, te beschermen jong. Of ja. Zo tegen de kracht van de woorden of zoiets. Wat vond je van de tekst van Tom Lanois? Ik heb een boeiende, pamfletteuze tekst gezien die de maatschappijkritiek niet schuwt. Die wakkert vooroordelen aan, ja. En dan ontkracht hij ze zelf. Ja, dat ja. Vind ik heel mooi. Maar tijdens het kijken had ik op een bepaald moment in zoiets van ja, nee, Tom Lanois, bij wijze van spreken, kan beter. Ja. Maar hij doet het niet. Dus dan denk ik dat het bijna... Ik ga ervan uit dat het bewust is. Ja. Omdat het ook een verhaal is van eigenlijk een gewone moeder met een gewone zoon die ja, in een ongewone situatie belandt. Hoe kijk jij naar heel die problematiek van Syrië-strijders en wat er allemaal gebeurt aan radicalisering bij jongeren? Ik heb vanavond gezien, of geleerd, of bevestigd gekregen wat ik voor mezelf al lang probeer te doen. Dat is niet oordelen. Ja. Omdat ieder verhaal vele kanten heeft. Als de moeder het zelf niet weet, wie weet het dan wel? Ja, je kunt ze een hoop dingen meegeven, maar uiteindelijk... kneten ze daar zelf hun eigen brood mee. En is het lekker brood bij jouw twee kinderen? Ja. Je hebt een invloed, maar er zijn heel veel dingen in de wereld die ook een invloed hebben op je kind. Ja, ja, ja. Ze heeft jou een hart onder de riem gestoken, ja. Eigenlijk. Oké. Okay. Eigenlijk wel. Dat zijn mooie woorden. Ja. Dan wil ik je heel graag bedanken voor dit biechtstoelgesprek en wens ik u een fijne avond. Dank u wel. Graag gedaan.